Als u wist dat er een overstroming kwam, wat zou u dan als eerste doen? Als er een overstroming kwam? Oh jee, ik zou eerst eens gaan kijken of ik het boel zou kunnen barricaderen of zoiets. En ja, zandzakken en zo heb je niet zo gauw bij de hand. Maar ik zou even kijken of er mogelijkheden zijn om jezelf te beschermen. Dan zou ik alle spullen die ik beneden in de woonkamer heb, die van waarde zijn, die zou ik mee naar boven toenemen. Zou ik naar de eerste etage toe gaan. En wat zou je als eerste meenemen of het liefste thuis laten? Ik geloof niet dat ik zo gauw zou denken over iets mee te nemen. Ik zou alles thuis laten, denk ik. Ja. Warme kleding, water, genoeg te eten, een zaklamp. Misschien kaarsen, lucifers of een gasaansteker, zoiets, dat soort dingen. Ja. Zou u iemand willen helpen of eerst zelf in de veiligheid willen komen? Ik denk dat als ik in een huis zou wonen, dat ik wel eerst met de mensen die in het huis zou wonen, die in veiligheid zou willen brengen. Maar als er gewoon mensen in de straat of iets dergelijks. En wat als het water er al is en u eigenlijk niet heel ver kan gaan? Ja, dan zou ik thuis blijven. Dan zou ik op de eerste verdieping gaan zitten met al mijn spullen. Zou ik misschien ook nog wel koelkast naar boven toe gaan tillen. Oh ja, maar misschien hebben we geen elektriciteit meer. Dan heb je daar niet zoveel aan. De koelbox. Ik zou de koelbox pakken. Ja.